centen ner fisk. Ja. Här stiger han. Dan honden zusje. Weg zijn, hoor. Kom zo. Hoe kan ik zo nog de korten? Ik kan niet weg zo. Kom nog. Nu was hij echt uit hier. Aan het doen. Ja, kom maar. Ja, de plastic. Het lijkt me tegen plastic pakken naar de rug. Standpas neer. Daar moet je echt dat. Hal. Dat is